Stef, dansen de laatste dans. Nou, ik zeg, die mensen zijn er bij jou nog lang niet uitgedanst. Nee, ja, dat is niet de bedoeling. Ik bedoel, hij is net uit en ja, het gaat hartstikke goed. Dus we zijn er heel blij mee. Ja. Ik zeg, al een beetje klaar voor het feestje in Kampen. Ja, op zich wel. We zijn heel druk bezig nog met de voorbereiding. Ik bedoel, ja, er gaat een heleboel tijd en energie in zitten. En het moet allemaal een beetje tussendoor. En ja, het belooft gewoon een hele leuke avond te worden. We zijn inmiddels gestart met de voorverkoop van de kaarten. En ja, het ziet er allemaal goed uit. Ik denk dat het een hele leuke en gezellige avond gaat worden. Dus ja, ik vind 10-jarig jubileum is natuurlijk iets heel bijzonders wat je mag meemaken. Dat maakt niet iedereen mee. En ja, ik heb een paar fantastische collega-artiesten die ook komen optreden. Waaronder Marianne Weber, helemaal Hollands, Harm Bolters. De muzikale omlijsting is in de handen van Summerland. De definitieve doorbraak met de woonboot is natuurlijk heel bijzonder. Maar ja, goed, er zijn zoveel leuke momenten die je meemaakt. En het optreden in het Gelredome, het Polmanstadion. Maar ja, alle Nederlandstalige evenementen gewoon. Het gaat bijzonder goed met de Nederlandstalige lied, dat weten we allemaal. En ik denk dat we met z'n allen lekker moeten genieten van al het moois wat nog komen gaat. En wat er op dit moment gaande is. En dat doen wij volop in ieder geval. En blijven dansen. En blijven dansen, ja.